In dit filmpje toon ik hoe je een aanvraag indient namens een onderneming. Dat kan bijvoorbeeld zijn een architect die een aanvraag doet voor zijn architectenbureau, een ambtenaar voor een lokaal bestuur of een werknemer voor zijn bedrijf. De werking is steeds hetzelfde. Je gaat linksboven naar het tabblad Projectverloop en je klikt op Personen. Ik ben automatisch de opsteller van het dossier omdat ik het dossier heb aangemaakt. Stel dat ik een architect ben die een aanvraag wil doen voor zijn architectenbureau. Dan voeg ik eerst het architectenbureau toe. Dit is een Belgisch rechtspersoon en ik voeg die toe aan de hand van het ondernemingsnummer. In geval van een gemeente is dat dan de NIS-code. Wanneer ik op Enter klik, wordt het ondernemingsnummer opgezocht en wordt automatisch de naam en de rechtsvorm ingevuld. Het bureau mag lezen en schrijven in het dossier. En als hoedanigheid ken ik die van architectontwerp toe. Ik heb deze gegevens al eerder gebruikt in het loket, daarom worden die automatisch ingevuld. Is dat niet het geval, vergeet dan zeker niet de verplichte velden met een sterretje in te vullen voor je op bewaren klikt. Ik voeg deze persoon toe en nu ga ik aangeven dat ik de architect ben die namens dat architectenbureau een aanvraag gaat indienen. Dat is een nieuwe vertegenwoordiging waarbij ik het architectenbureau opzoek en aangeef wat mijn rol is in het architectenbureau. Ik klik op bewaren en sluiten. En nu kan ik bijvoorbeeld ook de bouwheer nog gaan toevoegen. Dat doe ik aan de hand van het Rijksregisternummer. Automatisch worden deze gegevens ingevuld. Ik wil dat de bouwheer enkel kan lezen in het dossier en als hoedanigheid selecteer ik die van aanvrager. Je kan achteraf nog steeds dingen gaan wijzigen bij personen door verder door te klikken tot op het niveau waar je wijzigingen wil aanbrengen. Als je het architectenbureau wil verwijderen, dan moet je hier eerst de vertegenwoordiging verwijderen voor je het bureau in zijn geheel kan verwijderen. Ook wanneer je dossier ingediend is, kan je nog personen toevoegen of verwijderen uit het dossier.